Ik ga de muziek goed zetten. Masker maar hoog af. Ik ben Rudy Smeets van Herbricht, ja. Geboren en getogen, derde generatie en laatste generatie van het Café Maasvallei, wat opgehouden is op 15 juli 2021. Ja. Heel spijtig. De oppositie en veel consumenten denken daar anders over. En Amnesty beschuldigt Onze grootouders zijn hier gestart in 1916 met het café toen. Hè. En in hun jong jaren woonden hier in de 60 mensen. En ik heb het meeste geweten in de 40. Maar toen zijn dan die overstromingen gekomen in 70, in 80, in 84, 88, 2 keer 93, 95, noem maar op allemaal. Daarna is hier toch wel een kanteling gekomen. Veel mensen zijn toen wel vertrokken. Ik heb altijd gedacht, ik zal hier wel de laatste gaan zijn. Maar ja, dat is dus nu niet. Nu zal mijn buurman, die gaan dan het laatste blijven. En nu zei je nog zo, zondag nog toen we samen zaten, ja, nu is het zover Rudy, ik zal de laatste in Herbricht zijn. Met zijn vrouw dan. Maar ja, het is vreemd. Herbricht herademt maar in tranen. Aan Café Maasvallei is het een ravage. Het was de 21ste overstroming voor mij. De 6e keer binnenshuis. Maar dit was de zwaarste. Ook emotioneel en alles, dat was nu echt wel de zwaarste overstroming. Het water komt sneller binnen als dat wij konden hoger tillen. We zetten alles op bakken zo, bierbakken en dat soort dingen. Maar het bleef komen. Want toen wij geëvacueerd zijn, 10:10 s'avonds, was er nog altijd stijgende. De Maas bleef onvoorspelbaar, is onvoorspelbaar altijd geweest. Maar de Maas hoort bij Herbricht, Herbricht hoort bij de Maas. Dat is een geheel, of hoe moet je het uitdrukken? Maar het eindresultaat is, door de Maas stoppen we. Maar we blijven toch Herbrichtenaar, waar we ook naartoe gaan. Hè. En nu komt daar dat kunstwerk bij. En als Herbrichtenaar zijn we geëerd totdat dan een Herbricht komt te staan. Zo'n kunstwerk is toch wel een meerwaarde voor de omgeving. Hè. Voor de passanten, fietsers, wandelaars. Dat gaat toch wel veel bezichtigingen krijgen, denk ik. We zullen heel zeker komen kijken. En waarschijnlijk meermaals ook. Ja, zonder twijfel. Ik denk, iedereen wil dat wel eens zien. Hè. Jawel, jawel.